mezelf voorstellen, ik doe dat niet graag. Hè. Wacht, mijn naam, leeftijd, dichter, heel kort, ja oké. Ik ben Mustafa Kör, ik ben dichter en schrijver en ik heb een Maasmechels verleden. Om een gevleugelde uitspraak te doen, Harry Mulisch zegt, ik ben de oorlog. En de oorlog heeft hem getekend. En ik denk dat de uitspraak bij mij gaat zijn dan, ik ben de migrant. Want ik ben geboren in een deel van de wereld, die verre Orient waar ik vaak over mijmer. Ik ben dan als 2-jarige jongen hier gekomen en in Genk en op Grimby opgegroeid. En dan teruggegaan rond die 7, 8, 9 jaar, waar ik in een dorpje van 100 zielen groot heb een beetje Robinson Crusoe verhaal. Prachtige tijden en 's winters lag er zoveel sneeuw. De wolven kwamen het dorp in en de elementen, de natuur, de modder aan uw schoenen, de geuren, de samenleving die daar in dat klein biotoopje was en die verschil, dat heeft wel mij gevormd, getekend ook. Maar niet in de negatieve betekenis van het woord. Ik omarm dat en ik vind dat ook zeer inspirerend. Je had er opa's die gewichtig spraken en het onderste uit dingen konden halen. Lappen stof, hun dampende beesten, zelfs armetierige buren. Binnen afzienbare tijd wisten ze te puren. Zo niet de mijne. Keken wij op, was het omdat hij sprak in het ABC van de sjamaan, die in vele kringen uitwaaierde. Opa de imker, messenmaker, de lezer, de zalige en mijn end tot verhalen. Verhalen, zo zei hij, zijn het kreupelhout voor vuur waar we ons rond scharen. Ze vereniging. Men kwam samen om zich te warmen aan. Verhalen. Ik denk dat je zeker vandaag de dag meer dan ooit moet beseffen dat kunst, literatuur, esthetiek, dat delen zijn die we absoluut moeten omarmen. Want als we die zaken niet meer koesteren, dan zijn we, gelijk het gras en de bomen, maar onderdeel van een spel. Dat maakt ons juist, vind ik, uitzonderlijk. We zijn misschien niet altijd bewust van ons omringende landschap of plek waar we wonen en werken. Sta af en toe meer stil bij die zaken en daarin denk ik dat poëzie, ik moet voor mijn eigen winkel prediken, zeker een rol in kan spelen tot verstilling en reflectie. Wees u bewust van de rivier die door uw streek stroomt of bepaalde soort vegetatie waarin jij bent opgegroeid, dat het allemaal onderdeel is van een groter geheel waar jij mee onderdeel van bent. Dus zeker, kunst en cultuur moet je omarmen, koesteren en hoe meer hoe liever. Als je Maasmechelenaar bent, dan is de rivier een gegeven, want jaarlijks kwam het wel eens voor dat die overstroomden of men paniek had dat die zou overstromen. Kijk, de Maas is zo'n rivier die van tijd tot tijd ons doet beseffen, ik ben de Maas. Met andere woorden, niets is vanzelfsprekend. Af en toe zal ik ook uit mijn oevers treden, waardoor jij weer beseft hoe nietig je bent en dat je onderdeel bent van de elementen die jou omringen. De Maas is een rivier die symbool staat voor hoe het leven voortkabbelt. Af en toe stil, rustig voortkabbelend en soms ook eens een keertje oeverloos. Ze zeggen wel eens dat rivieren die stromen zoals ze stromen en die door de duizenden jaren dat ze daar zijn gestroomd, hebben die natuurlijke grens en barrière aangegeven. De mens zou moeten meer beseffen dat natuurlijke grenzen niet voor niets daar zijn, maar dat die grenzen niet moeten in uw begrensde denken moeten doorsluimeren. Want als je dat doet, dan maak je barrières.
Terwijl water, dat kan een keertje over uw veld gaan stromen en een andere keer over mijne. Dus je bent onderdeel daarvan. Maar als je dat ziet als een soort statusbarrière of afbakening van iets, daar heb ik het niet zo voor. Dan kom je al snel in van die vulgaire vaarwateren terecht waarbij vlag, natie, identitaire kwesties de bovenhand nemen. En dat is vaak een soort sluier die je voor jezelf werpt om niet verder te kijken dan je neus lang is.